Welcome, ladies and gentlemen, welcome. Dames en heren, deze week, boodschap mensen, jullie boodschap mensen, gaat nou recognize dat wij school hebben opgelegd een Stenbock person van heel veel geld. Een Stenbock vrouw gaat een legal issue win over Leo. Mensen nou recognize dat Leo had de data en informatie van een Stenbock vrouw kind en een groot succes. Succes op maandag, dinsdag, de moeilijkheid is nou over voor een kind. Woensdag, mensen recognize hoeveel geld ik kreeg of ontvangen. En mensen recognize dat een person in a tax court authority of so, a corporation, geeft een kind zo'n heleboel geld. Dat was niet voor een kreeg. Mensen nou recognize dat deze weeskaalman was niet goed bezig en hebben een koppel heleboel geld laten krijgen. Dat was niet van ze. Mensen recognize op vrijdag de geheim van dat was gehouden aan het eind komt. Omdat mensen recognize dat een maag en maag had heel veel geheim en een Stenbock tekent gewerkt. Mensen nou recognize dat een boodschap person in een onderland, een buitenlandse boodschap person creëert een diefstal samen met een weeskaal. Dus er is alleen niet Nederlandse boodschappen, maar boodschappen in de buitenlanden. Nou, ik ken een Nederlands Antillian land. Dus je hebt Saba, Barona, dat soort van dingen. Maar deze boodschappen hebben data en informatie gekopieerd van een Nederlandse en zitten door te delen aan andere mensen. En die gaat recognize dat de boodschappen en een weeskaalman hebben iets gedaan dat was niet door de boek, door communicatie, informatie, telefoon, belletjes en zo. Die gaat recognize dat deze twee mensen zitten aan buitenlandse mensen te helpen om some soort van nieuw start in Nederlands te krijgen. En deze mensen hebben geprofiteerd van een heleboel mensen, oké? Voor heel veel mensen, ouder mensen gaat stevig in zijn schoenen staan tegen een corporation institution en laten zien dat een Stenbock person was opgelicht heleboel geld en dat een weeskaalman had heleboel geld, belastinggeld aan een kreef gegeven. En een kreef is illegal en gebruiken de data en information van een Stenbock. En hoe gaat dit allemaal gebeurd is dat heel veel van jullie gaat recognize dat een Stenbock person zit te communiceren over een weeskaalman. Nou, deze weeskaalman, het is een man in een corporation institution. En recognize dat deze man in een corporation institution communiceert met een boodschappenperson in een ander buitenlandse land. En mensen gaan nou recognize dat deze man zit een kreeg heleboel geld te geven dat een Stenbock moet uitgetrokken krijgen. En mensen recognize dat deze weeskaalman en deze boodschappenman zit een groot diefstal voor een heel lange tijd om te doen. En een weeskaalman en een boodschapper wordt opgepakt voor een grote diefstal door andere mensen te defrauderen, heel veel belastinggeld en geef aan illegal mensen, dat is in Nederlands, dat wonen onder andere mensen naam. Dus mensen nou komen achter en recognize, maar moeilijkheid is hier voor een weeskaalman en een boodschappervrouw. En als deze is een koppel of vrienden of kennis, mensen gaan nou recognize dat deze weeskaalman zit een buitenlandse boodschappen om te helpen om documentatie en informatie door te sluizen over een Stenbock person. En geef het is zoiets als die copy een Stenbock data en informatie en geef het aan een criminal crave. En mensen gaan recognize dat een boodschapper buitenlandse vrouw of crave de documentatie en informatie van een Stenbock in Nederland terug te komen. En deze weeskaalman zit te blokkeren de Stenbock van zijn
belasting terug te krijgen en zitten voor jaren aan een kreef te geven. En mensen gaan nou achterkomen wat deze man heeft gedaan. Mensen gaan nou echt achter gaan kijken waarom is deze vrouw of deze man haar geld niet terugkrijgen en die gaat recognizen dat iemand zit data en informatie is zoiets als de man copy de stembok data en informatie en het was een situatie waar de man heeft gevraagd voor zakelijke informatie van de buitenlanden van een stembok en de stembok geeft de informatie op en dan de man zit te vragen over de auto. Dus de vrouw zegt, wat zit je over wanneer mijn auto is gekocht en dat soort van dingen. Het heeft niks mee te maken met de zaken uit hand. Wat informatie wil je? En de vrouw recognized, hey, maar mijn auto was geparkeerd en ik was in de buitenlanden. Dus waarom deze man gaat even kan vragen over wanneer mijn auto is betaald. Of wanneer mijn auto is gekocht. Mijn auto is gekocht door de zaak. Mijn zaak is de eigenaar van mijn auto. Dus ik was niet in Nederland, ik was in de buitenlanden voor 2,5 jaar. Waarom gaat hij nou vragen voor documentatie van een tax return voor de Verenigde Staten? En waarom wil hij dat hebben? Weet je, en het is een situatie waar de vrouw zegt, hey, dit is niet goed gerekend, dit is niet. En de man zit helemaal chaos. En wanneer hij begint te vragen over de auto, dat was wanneer de vrouw recognized, deze man is niet goed bezig, omdat als auto is, waarom wil hij weten? Het is in haar belastinginformatie. Dan de vrouw recognized dat de man copy haar belastinginformatie en deel het aan een crave, een illegal crave fraud dat is in Nederland teruggekomen door jullie boodschappen mensen vanuit de buitenlanden. En toen is het een grote ding dat mensen beginnen om inzicht om te krijgen en recognize, ho. En deze vrouw heeft geen zus of broer. Deze persoon heeft geen zus of broer. Dus hoe kan een andere persoon in België of in ergens anders in Nederland met dezelfde data en dezelfde informatie en mensen gaan nou recognizen een weeskal zat iets te doen dat was niet door de boek en een weeskal en de boodschappen uit het buitenland wordt opgepakt voor copy, fraudering van documentatie en informatie. Dus mensen nou recognize dat een crave is niet goed in Nederland terugkomen of goed in België terugkomen. Die gaat recognize dat deze persoon komt onder iemand anders naam. En die gaat nou recognize hoeveel geld een weeskalman heeft geholpen om deze crave. Omdat wat ze recognize is dat, want die vrouw, de stembokvrouw zit, de stembokperson zit om te zeggen, waarom ga je nou vragen over mijn auto? Mijn auto is van de zaak. De overheid weet wat het auto is van de zaak en wanneer mijn auto is gekocht. En toen de vrouw recognized, je zit mijn informatie aan iemand anders door te geven en te versluiten. En dan die gaat recognize communicatie tussen deze weeskalman en een boodschappenvrouw in het buitenlanden. Zit documentatie en informatie te defraud en belastinggeld aan buitenlanders te geven. Dat is niet in Nederlands en hebben geen aankloppens, de punt in Nederlands en die gaat recognize wat is gebeurd. Heel veel van jullie boodschappen mensen wordt succesvol overkomen ram. Jullie boodschappen gaat recognize wat een ram heeft gedaan. Heel veel van jullie boodschappen mensen gaat je kinderen beschermen van een problematische situatie omdat mensen recognize wat is gebeurd bij je kind. En ik zie bescherming voor je kind. Dus als je bent een oude vrouw en je kind is in some soort van rechtszaak terechtgekomen, jullie vrouw gaat alles doen om je kind even uit deze problemen te halen. Dus mensen nou gaat recognize dat een weeskalman in some sort of a belasting of taxcorporatie helpt een maakman om te verdienen heel veel geld en sluizen heel veel geld om een zakelijke man. En het is een situatie waar mensen gaat recognize, we hadden geen idee dat dit gebeurt in Nederland. Heel veel mensen gaan nou recognize dat een weeskalman voor jaren zit dingen te doen dat was niet door de bocht.
En mensen gaan recognize dat deze wetenschapman het collaboreren met een boodschappen person in het buitenland en zit dingen te doen dat was niet van boven water. Dus die gaat nou recognize dat de documentatie en communicatie dat de Steenbok heeft doorgegeven was juist correct. En deze person zit door direct te praten precies wat is gebeurd. En mensen gaan nou recognize wat is gebeurd. Dus een ramvrouw gaat jullie helpen. Een stier is in heel veel problemen. Een tweeling is in heel veel moeilijkheid. Dus de geheim van een stier en de tweeling is out. Een kreef is now recognized. Hier is een eind van zijn geheim. Heel veel van jullie boodschappen wordt succesvol over een Leo. Een heleboel van jullie boodschappen gaat recognize hoeveel geld Amaag heeft genomen. Dat was voor Stenbosch. Heel veel van jullie boodschappen gaat recognize wat de weeskal een man heeft gedaan. Heel veel van jullie gaat helpen Stenbosch om een scorpionkind te beschermen. Heel veel van jullie gaat stevig in je schoenen staan en beschermt het kind van het zeer oneerlijk spelletje dat is gebeurd. Heel veel van jullie gaat recognize wat een weeskal man zit te doen en hoeveel geld een weeskalman heeft opgenomen en gegeven aan geld. Dat was niet voor ik geven. Heel veel van jullie krijgen heel veel informatie over de samenwerking van weeskalman en de boodschappen vanuit de buitenlanden. En ik zie soms soort van buitenlanden organisaties zitten aan boodschappen op te zoeken en gaat een weeskalman en de boodschappen pakken voor fraud. Okay? Dus voor de rest van jullie boodschappen, especially vrouw, is een goed week. Namaste, tot volgende keer.